Grut banenverlies bij Friesland Campina. In de vestiging in Ljouwen zullen de komende 3 jaar tussen de 125 en 144 mensen van de 850 haar een werk verliezen. Het zuivelconcern wil efficiënter werken om zo de kosten te verlegen. En bij de vestiging van Friesland Campina in Ljouwen zit Gerrit de Boer. Gerrit, hoe is het nijs der omgaan? Nou, toch wel als een schok, want vanzelf weer in de jaren hier in de prot investeerd en dus ik automatiseerd dat zo mogelijk ik ten koste van banen gaan kennen. Het moest al hier efficiënter. Nou ja, goed, dan kan je op een vingers tellen dat er misschien ik wel banenverlies wijzen zal, maar vooral de omvang van het tal mensen wat eruit maakt, daar ben een meestal bot van schrokken en dat hier is net een commissie. Ja, want ik in de vestiging in Bijlen wordt snijdt, daar verdwijnen meer dan 200 banen. Waarom moet er zo bot kosten besparen worden? Ja, had alles te krijgen met de wereldmerken, alles te krijgen met concurreren beloven. Daar is een bedrijf zelf altijd met dwaande. En nou ja, dat zit hier ik weer achter. Ik had vanmiddag even aan de woordvoerder van het bedrijf vregen, Rob van Dongen, wat nou eigenlijk de exacte reden is. Dit is nodig om concurrerend te blijven op de wereldmarkt. Wij verkopen de producten die hier in Leeuwarden gemaakt over de hele wereld. En moeten daar concurreren met aanbieders uit andere werelddelen waar soms ook de kosten lager zijn. Had het afschaffen van het quotum er ik naar de meidje? Ja, dat heeft er indirect mee te maken. Omdat we nu meer melk van de leden verwachten. En dit jaar is dat, zie je al dat, na 1 april. Vandaar ook de groei hier in de vestiging. Betekent dat we meer melk moeten verkopen. Wij alleen, en niet alleen in Nederland komt er meer melk, maar op de hele wereld komt er meer melk. Dus je concurrentiepositie op de wereld is heel erg belangrijk voor ons. En ook voor de ledenmelkveehouders. Hoe gaat de ondernemingsraad reageren? Nou, de ondernemingsraad is geschrokken eigenlijk toch wel van het aantal betrokkenen. En ze zullen heel erg letten dat de procedures goed verlopen en dat er zorgvuldig met de mensen om worden gegaan. En ze vindt het ook wel een onzekere periode voor de mensen. Want de mensen hebben nu gehoord dat er wat gebeurt, maar wie het betreft is nog niet bekend. Dus dat betekent onzekerheid en daar maken ze zich wel een beetje zorgen over. Ja, Gerrit, en waar krijgt geen die baan verlen? Rob van Dongen refereerde er al aan. Hij zei, we weten het net correct. Maar wel is duidelijk bijvoorbeeld dat bij de blikfabriek, de verpakkingen, wat ik een hele efficiëntieslag is, dat daar in ieder geval banenverlengingen zullen. Dat is wel duidelijk. Voor de rest zullen toch de verschillende lagen binnen de organisatie wijzen. Zeker net alleen nog op een werkvloer, maar ook bijvoorbeeld cheffuncties, functies die het oerbodig binnen, lagen eruit. Gewoon kostenreductie, maar ook als gevolg van de automatisering banen die het net meer nodig binnen. En wat denkt zo bloedt het je bij? Ja, kan je natuurlijk nooit heel met zekerheid zeggen. Friesland Campina is het op dit stadium wel van plan. De komende 3 jaar deze baan. Maar je zit in die wereldmerk, je zit in een concurrerende merk. Daar moet je natuurlijk altijd een up-to-date blowen en moet je altijd om de kosten denken. Dus garage is binnen net. Maar op dit stadium bestaan er geen plannen om nog verdere reorganisaties en dus banenverlies terug te vieren. Tegen dank, Gerrit de Boer bij Friesland Campina.